Malafide uit de film Doornroosje. Malafide is een van de belangrijkste personages in Doornroosje. Ze is hierin de boze vee die Doornroosje vervloekt omdat ze niet was uitgenodigd op diens doopdag. Malafide wordt neergezet als een aantrekkelijk lang slank personage met een verleidelijke stem. Eerst was het de bedoeling dat ze breed, lelijk en oud zou zijn, net zoals de boze heks uit Sneeuwwitje. Dit idee werd geschrapt omdat de rest van de personages in de film allemaal lang en slank waren en de omgeving van de film er ook zo uitzag. Malafide heeft een bleke, grijsachtige huid en gele ogen. Gele ogen zie je hier heel goed. Ze draagt een lang zwart kleed met een paarse voering. Op haar hoofd draagt Malafide een soort hoed met hoorns, die behalve haar gezicht haar hele hoofd en nek bedekt. Ze draagt ook een ring met een zwarte steen om haar vinger. Dier, zie je hier. De bol op de top van de lange toverstaf heeft dezelfde kleur als haar ogen. Wanneer Malafide ergens verschijnt of verdwijnt, gaat het altijd gepaard met groene vlammen, een silhouet van een staf en de wijd uitgespreide mouwen van haar mantel.